In het jongerenontmoetingscentrum bij het Duitse kerkhof in IJsselstein werd de kinderen van basisschool Sint Oda uitgelegd waarom vluchtelingen naar Nederland komen. De IJsselsteinse Kimberly Xofleer staat in de finale van de Miss Grand-verkiezing en wil zichzelf inzetten voor de maatschappij. En daarvoor zocht de Stichting Vluchtelingenwerk Nederland op. Ze hebben een project Bekend staat bemind. Wat inhoudt dat een vluchteling samen met een niet-vluchteling op bezoek gaat bij basisscholen om een uur te vertellen over wat is er nou allemaal gebeurd. En daarmee proberen we in te spelen op de vooroordelen die om vluchtelingen heen vaak spelen in Nederland. Dus wij proberen echt in gesprek te gaan. Dus een kleinschalige ontmoeting met iemand die gevlucht is. En daarmee hopen we echt door die ontmoeting een ander beeld, een positieve beeld te kunnen schetsen. Er leven heel veel vooroordelen. En heel veel van die vooroordelen die komen nergens uit voort, die zijn nergens op gebaseerd. Dus wij willen kennis overdragen, we willen ontmoetingen realiseren, dat zij op basis daarvan een mening kunnen vormen. Miss Grand is een misverkiezing waar meer dan alleen schoonheid centraal staat. De reden dat ik meedoe aan deze verkiezing is allereerst omdat ik het superleuk vind om op te treden en op een podium te staan. Maar daarnaast vind ik het stukje diepgang ook wel heel belangrijk. En aangezien Miss Grand Netherlands zich inzet voor de campagne Stop the War on Violence, kan ik op deze manier mijn passie dansen, optreden, catwalk lopen combineren met toch iets goed doen voor de maatschappij. En mede kan ik dat dan ook goed combineren met mijn achtergrond in social work. Dus ja, dat is wel bijzonder dat ik het op die manier toch kan combineren. Een van de vluchtelingen is Malek. Hij is gevlucht uit Syrië en komt zijn verhaal aan de kinderen vertellen. Ik woon al bijna 4 jaar, tussen 3,5 jaar en 4 jaar in Nederland. Ja, ik vind dit prima. Het belangrijkste dat wij veilig zijn, gelukkig. Na die oorlog en na wat wij hebben meegemaakt. Veiligheid is heel belangrijk voor ons. En tijdens de oorlog ook, tijdens die vluchten. Wij zijn onze menselijkheid kwijt. Hier in Nederland worden wij gelukkig als mensen behandeld. Dat is heel belangrijk voor ons. Op het einde werd vanuit het jongerenontmoetingscentrum nog een presentatie gegeven over de problemen die er zijn omtrent kindsoldaten. Als afsluiting van de middag zette iedereen een rode hand als blijk tegen kindsoldaten.